Maar como de año que quebra tu record, dat tem ongeveer een 8 team. We tem corredor individual que também corre 75 km, que é algo excepcional. Tem 3 pessoas que estão assim. Tem team que está assim com 2 pessoas. Dus cada está corre eigenlijk com 37,5 kilometer, que está op excepcional também. E we tem team de 4 gente, dus er wordt een partij entre 4. E gewoon een participante na ta hopi entusiasma. Maar papia ku hefe que na marinisca sana comandante. Também wordt meer entusiasmo somente grande. Tem grupo na voor de Aruba, de Curaçao. Tem de Bonaire também, tem de Holanda também. E essa de Merca tem participante. Dus é algo hopi great. Me mesta promebia. Me tá aqui como testigo para mira com essa aqui também e me tá hopi nice me quer que tá great ora advertir essa aqui mais na comunidade com mais gente por assim uso de essa aqui movição a noite me tá representar dois de meus colegas que tá ministro de deporte Dr. Alex Wrangel e também me tá representar nosso primeiro-ministro no momento que está liderar a delegação de Reino Holandês na Panamá. Nosso primeiro-ministro. Dus ela tocou-me para me estar aqui na presidente. Me está sumamente great. Eu quero me dar começar a treinar hoje para me dar outro ano. Pero me compreender de comandante também que o porta não está pensando se não está acessar aqui com o corrimento de bicycle também no futuro que seja. Dus het upgrade está me está seguro dat algo sumamente grande. De Ronde van Aruba, het is een nachtelijk event. Het is uniek. Ik ken niet een dergelijk event. 75 kilometer. En dat kun je doen met z'n vieren, een estafetteloop. Met z'n tweeën. En er zijn er dit jaar 3 man die het alleen doen. 75 kilometer. En ze starten allemaal conform een opgegeven richttijd. Zodat morgenochtend tussen een uur of 7 en 8 iedereen ongeveer gelijktijdig finisht. Er zijn 108 teams, 108 deelnemers. En waarvan er 85 estafette-teams van 4. Ja, 85 keer 4. Ja, dan zit je al bijna op 500, nou dat is niet helemaal, iets minder dan 500. Nou, dan nog de duoloop, volgens mij zijn dat er een stuk of 18, dus er komen nog eens een keer 36 bij. Ik denk in totaal meer dan 500, tegen de 600 mensen die daarmee bezig zijn met het lopen. En dan hebben we nog heel veel mensen in de organisatie zitten, want het moet natuurlijk wel allemaal veilig gebeuren. Vorig jaar hebben we ongeveer 10-20% meer deelnemers gehad, toen hadden we 78 teams. En nu zitten we op 108 teams. En we hopen eigenlijk dat het inderdaad iets van Aruba gaat worden. Ik vergelijk het soms een beetje wat de Heineken Regatta voor Sint Maarten is gaan worden. Nou, als wij dat nou hier ook gaan krijgen, dat mensen naar Aruba komen voor de Ronde van Aruba, nog een weekje vakantie erbij.